Ja, goedemorgen iedereen, broeders, zusters, vrienden en ja, bezoekers. Ja, niet direct. In ons met mogen de Heer ons leiden en zegenen als we nu een klein gedeelte vanuit zijn woord gaan bekijken. Als u een Bijbel bij u heeft, hoop ik van wel, wilt u samen met mij Mattheus 16 openen. Het evangelie naar Mattheus hoofdstuk 16. Ja, de vers 1 tot en met 4 behandelen in de prediking van morgen. Dus Mattheus, het eerste Bijbelboek in het Nieuwe Testament. Gemakkelijk te vinden in een klassieke Bijbel dus. En als je op een of andere toestel kijkt, dan dat is misschien nog gemakkelijker. Klik gewoon op Mattheus en ja, dan verschijnt die tekst. Nu, het is belangrijk om zo jong mogelijk te beseffen dat wij niet altijd onze zin kunnen krijgen. Het zou niet goed komen bijvoorbeeld als een kind alles zou krijgen wat hij of zij wenst of vraagt. Nu, volgelingen van de Heere Jezus kennen deze les ook. Wij bidden tot hem, wij prijzen hem, wij danken hem. We belijden onze zonden, maar we brengen ook voorbeden en smekingen bij hem. En dat houdt vragen in. Wij vragen hem om dingen. Krijgen wij altijd wat wij vragen in gebed? Nee, de Heer antwoordt naar zijn wil, volgens zijn bedoelingen. En het is van vitaal belang om een houding aan te nemen van uw wil geschieden, dat wij dingen kunnen aanvaarden wat de Heer ons geeft. Zij het ook soms een weigering op een antwoord op gebed. Nu in onze tekst van morgen, Mattheus 16, vers 1 tot en met 4, lezen wij over religieuze mensen die iets aan de Heer Jezus vroegen. Dus bepaalde mensen, religieuze mensen, vroegen iets aan de Heer Jezus, maar hij weigerde om in te gaan op een verzoek. Dat is ook ja, soms onze ervaring, ook in gebed. Ze vroegen hem om een teken uit de hemel en hij weigerde om dat aan hen te geven. Dus het antwoord was nee, deze keer. En het titel van de boodschap van morgen is een teken geweigerd. We willen even opnieuw de eerste 4 versen voorlezen van Mattheus 16. Er staat hier in Gods woord als volgt. En de Farizeeën en de Sadduceeën kwamen naar hem toe om hem te verzoeken. En zij vroegen hem of hij hen een teken uit de hemel wilde laten zien. Maar hij antwoordde en zei tegen hen, als het avond geworden is, zegt u mooi weer, want de hemel is rood. En 's morgens, vandaag storm, want de hemel is somber rood. Huichelaars, de aanblik van de lucht weet u wel te onderscheiden. En kunt u de tekenen van de tijden niet onderscheiden? Het verdorven en overspelig geslacht verlangt een teken. Maar hun zal geen teken gegeven worden dan het teken van Jona de profeet. En hij verliet hen en ging weg. Nu, Jezus is in het gebied van de heidenen geweest. Hij is zelf buiten de landgrens van Israël geweest. In hoofdstuk 15 lezen wij dat hij naar Tyrus en Sidon geweest was. En daar kwam hij een Canaanese vrouw tegen. Zij kwam tot hem en de Heer heeft haar gehoord en geholpen. Hij wachtte tot voordat hij dat deed. Dat duurde een tijd. Er zitten ook wat lessen daarin. Maar nu zit hij terug in Galilea. Een gemengde bevolking, dus eigenlijk een menging van Joden en heidenen. Nu, Jezus heeft al conflict gehad met de Joden.
lezen we ook bijvoorbeeld in het 12e hoofdstuk van Mattheus evangelie. En hij werd vals beschuldigd dat hij door de kracht van Beelzebul demonen uitgedreven heeft. En Jezus maakt nu dezelfde ervaring mee. Farizeeën en Sadduceeën vroegen hem of hij hun een teken uit de hemel wilde laten zien. Nu, dit is niet de eerste keer dat zo'n vraag aan de Heere Jezus werd gesteld. Als u uw Bijbel bij u heeft, wilt u met mij even 3 of 4 bladzijden terugbladeren naar Mattheus hoofdstuk 12. Mattheus hoofdstuk 12 aan vers 38 tot en met 41. Ik wil die versen ook even voorlezen. Mattheus 12 vers 38 tot en met 41. En we zien dat Jezus woorden zegt dat voor een stukje overeenkomen met wat hij nu zegt. Het staat daar in Mattheus 12, vers 38 en volgende. Toen antwoordden sommigen van de schriftgeleerden en Farizeeën: Meester, we zouden van u een teken willen zien. Maar hij antwoordde en zei tegen hen: Een verdorven en overspelig geslacht verlangt een teken. Maar het zal geen teken gegeven worden dan het teken van de profeet Jona. Want zoals Jona 3 dagen en 3 nachten in de buik van de grote vis was, zo zal de Zoon des mensen 3 dagen en 3 nachten in het hart van de aarde zijn. De mannen van Nineveh zullen opstaan in het oordeel samen met dit geslacht en zullen het veroordelen, want zij hebben zich niet bekeerd op de prediking van, op de prediking van Jona. En zie, meer dan Jona is hier. Nu, die woorden lijken voor een stukje op wat wij nu lezen in Mattheus hoofdstuk 16. Er zijn toch verschillen. In Mattheus 12 zien wij, het was de schriftgeleerden en Farizeeën die kwamen. Hier in Mattheus 16 is de Farizeeën en de Sadduceeën. Dus er zit een verschil daarin nu, om even die mensen een beetje te identificeren. De schriftgeleerden, die waren de specialisten in de wet. Deskundigen, zeg maar, in de wet van Mozes. De Farizeeën, dat was meer een lekenbeweging, een religieuze groeping, wel. Maar meer uit, leken, allerlei soorten mensen hoorden bij. Ze geloofden in de wet van Mozes, ze geloofden in een leven na de dood. Maar ze geloofden ook in verschillende overlevingen en tradities die opgebouwd werden in de loop van de jaren. En ze hechten precies zoveel belang aan die tradities als aan het woord van God zelf. En dat was het probleem. Nu, de Sadduceeën, die waren meer van een hogere klasse. Zij hielden zich bezig met de adellijke en priesterlijke toestand. Het was ook een religieuze groepering. Maar zij aanvaarden enkel de wet, de 5 boeken van Mozes en het Oude Testament. Maar ze geloofden niet in een leven na de dood. Ze geloofden niet in een opstanding. Ze geloofden ook niet in het bestaan van engelen en geesten. Nu, de 2 groepen die wij hier samen hebben in Mattheus 16, Farizeeën en Sadduceeën, ze waren normaal gezien geen vrienden van elkaar. Toch waren zij bereid om samen te werken, samen tot Jezus te komen, om hem te betrappen. Ik wil heel even bij iets stilstaan. We hebben ook uit Mattheus 12 voorgelezen daarnet. Misschien zit u met de vraag,
Waarom is er in de Bijbel zoveel herhaling? Waarom zegt de Heer Jezus dingen verschillende keren? Misschien zit u met die vraag. Er zijn verschillende redenen daarvoor. Jezus wist dat repetitie soms noodzakelijk was. Als je iets 2 keer hoort, bijvoorbeeld, is er een betere kans dat je het onthoudt dan als je het enkel 1 keer gehoord heeft. Dat is gewoon de logica zelf. Repetitie, dat hoort bij het leren, dat hoort bij het onderwijzen. Jezus wist dat. Nog een reden is, hij houdt rekening met onze menselijkheid. Ook met onze zwakheid. Dat wil zeggen soms onze vergetelheid. Onze geheugens, laten ons soms in de steek. Waar was ik nu? Oh ja. Wij vergeten dingen. En de Heere weet dat. Hij kent ons door en door. Dat is ook een reden, zeker, waarom hij dat gedaan heeft. Waarom hij zo vaak dingen herhaald heeft. Maar er is ook hier een extra belangrijke factor. Soms kunnen wij een beetje in het voelen, gedwongen door ongelovige vrienden of buren of contacten, werkcollega's, wat dan ook. Ze zeggen dat de Bijbel vol met tegenspraken is. Heb je dat ooit gehoord? Waarschijnlijk wel. U kent iemand die dat tot u gezegd heeft. Dus vol met tegenspraken. Nou, hoe gaan we daarmee om? Je ziet deze tekst van morgen, Mattheus 16, we vergelijken met Mattheus 12 en we zien, verschillen. We zien in Mattheus 12, het was de schriftgeleerden en de Farizeeën die naar Jezus kwamen. Hier is de Farizeeën en de Sadduceeën. Dus we kunnen een beetje automatisch in paniek raken. Is een tegenspraak hier. Heeft mijn ongelovige vriend toch gelijk? Nee, niets van. Jezus heeft verschillende dingen herhaald, verschillende keren soms. Dus niet dezelfde gebeurtenis. En ik denk dat is duidelijk eigenlijk. Gewoon van dat verschil alleen. Dus we hoeven ons niet in het naar gedreven te voelen, gedrongen. We hoeven niet bang te zijn dat er tegenspraken zijn in Gods woord. Er zijn verschillen. De Heer zei hetzelfde dingen verschillende keren bij verschillende luisteraars. Trouwens, in Lucas 12 lezen wij ook gelijke woorden. En een massa volk was daar. Geen vermelding van de Farizeeën, Sadduceeën, schriftgeleerden of wie dan ook. Gewoon een massa volk. We hoeven daarvoor niet bang te zijn. Repetitie, het bevrijdt ons van de angst. De angst om alles in de Bijbel te moeten harmoniseren als het ware. Het moet hetzelfde gebeurtenis zijn. Wat is het antwoord op de verschillen? Dat kan ons helpen. Dat kan ons helpen. Er zijn geen tegenspraken in Gods woord. Maar hier dan, de Farizeeën en de Sadduceeën kwamen tot Jezus, vroegen om een teken uit de hemel. Jezus weigerde. De Heere Jezus weigert om een teken te geven. Dat is de essentie eigenlijk van de prediking van morgen. Jezus weigert om een teken te geven. En misschien is uw reactie, so what? Ik zit met mijn leven aan mijn werk of op school of thuis, waar dan ook. En ik worstel met, en Jezus weigert om een teken te geven. En wat heeft dat met mij te maken? Wel, wij moeten ook soms leren aanvaarden dat de Heere nee zegt in bepaalde omstandigheden. Dat heeft met gebed te maken. Dat is wat dat met u te maken heeft, wat het met mij te maken heeft. Bij momenten zegt de Heere nee. En hoe dan ook moeten we daarmee leren leven soms. Dat is de realiteit.
Maar laat ons even nadenken, waarom weigert Jezus om een teken te geven? Waarom deze keer was het antwoord nee? Waarom? Wel, één reden was, de houding van deze mensen was verkeerd. Waarom kwamen zij tot Jezus? Nou, het antwoord staat in onze tekst hier in vers 1. Zij kwamen niet om hem te aanbidden, niet om van hem te leren, niet uit oprechtheid een vraag te stellen. Ja, ze stelden een vraag, maar dat was niet hun motivatie. Ja? In oprechtheid van hem te leren, absoluut niet. Zij kwamen om hem te verzoeken. Ze wilden hem verleiden. Ze wilden hem op de proef stellen. Ze wilden hem testen, als je wilt. Dat was gewoon een verkeerde houding, een verkeerde ingesteldheid. We kunnen het half verwachten van ongelovige mensen die denken, bewust of onbewust, dat ze zelf bijna God zijn. En ze zeggen dingen zoals, en als ik naar boven kom, zal ik God de lesje leren, hem vertellen hoe hij het beter kon gedaan hebben. Dat verwachten wij van ongelovige mensen. Nu deze mensen, deze Sadduceeën, Farizeeën, ze waren belijdende religieuze mensen. Kunnen wij niet van hen een klein beetje meer respect voor de Heer Jezus verwachten? We komen hier tot deze stukje teleurstelling, jawel. Zouden zij niet beter moeten weten? De houding was totaal verkeerd. Iemand die zich boven de Heer stelt, ja, het is afgoderij. Er is geen andere woord voor. Het is een houding van, ik weet het beter dan de Heer. Ja, pure onzin. Pure onzin. Arrogantie, hoogmoed. Ja, deze mensen waren wel hoogmoedig. Let op de formulering van die vraag. De formulering. Zij vroegen hem of hij hun een teken uit de hemel wilde laten zien. En als je vaak genoeg aanwezig geweest bent tijdens deze reeks, in de recente erediensten, hebben we gezien in Mattheus 15 dat de Heere Jezus heeft heel wat tekeningen en wonderen gedaan. Masses. Massa. Maar het lijkt dat die tekenen en wonderen, de genezingen en de bewogenheid, de liefde die de Heere Jezus toont, hij heeft mensen in nood aangeraakt en geholpen. Doven deed hij horen en blinden deed hij zien. Uit sympathie, uit liefde, om uiteraard zijn gezag te tonen, dat wel. Maar dit was niet genoeg voor deze Farizeeën en schriftgeleerden. Ze hadden zeker berichten gehoord over die gebeurtenissen. En ze hadden zelfs bepaalde dingen gezien. Maar blijkbaar, met hun houding, ze wilden een teken uit de hemel zien. Denk aan, we zien al de donder die gebeurde toen de wet aan Mozes gegeven werd in de 10 geboden. Of denken aan de geest van de Heer, hoe hij knielde in de tempel in de tijd van koning Salomo. Of denk aan de regen die donderde in de dagen van Elia, op het woord van Elia. Ze hadden zoiets voor oog misschien. Dus wat was zijn houding? Oh Jezus, al je genezingen, al die dingen, ze zijn te gewoon, te aard, te liefdevol zelfs. Wat wilden zij dan? Zij wilden sensatie, ze wilden een show. Zij wilden de Heere Jezus in discrediet brengen. Zij waren hoogmoedig. Dat is ook een reden waarom Jezus
een vraag. Hij weigerde gewoon om daarop in te gaan. Maar een andere reden is ook, Jezus wist dat het geen zin had om een teken aan hen te laten zien. Als hij wel nog een teken gegeven had, zouden ze waarschijnlijk gedaan hebben wat ze al gedaan hadden. Ze hadden hem beschuldigd dat hij bezeten was. Dat hij door de macht van Beelzebul demonen uitdreef. Dus als hij zoiets nog een keer gedaan, zouden ze dat waarschijnlijk opnieuw gezegd hebben. Natuurlijk, als hij niet op hun verzoek zou ingaan, zouden ze hem toch bestempelen als een fraude, als nep. Maar wat doe je met mensen die zo vol zijn met veronderstellingen die omgekeerd zijn tot vooroordelen? Dat is een groot verschil daar. Veronderstellingen zijn niet erg op zich, maar als ze vooroordelen worden, dat wordt een probleem. Jezus wist dat het absoluut geen zin had om iets voor deze mensen te doen. Hun hart was zo verhard. En hij legde het uit dat ze verkeerd bezig waren. Ze wisten alles over het weer, blijkbaar. Ja. Klinkt dat bekend? Ja. Ik was een beetje verrast, want jaren geleden zag iemand die ik kende, aan de andere kant van de straat, was in Eeklo. Ik vroeg, ja, hoe is het? Hij zei, ja, mooi weer. Ik liep dan verder. Ik dacht, ja, ik vroeg hoe het met jou was. Niet met de lucht, maar ja, bijzaak. Maar we kennen dat, ja. Mensen die geïnteresseerd zijn voor het weer, ja. En deze mensen, ja, dat konden ze ook voorspellen voor een stukje. Als het avond geworden is, zegt u, mooi weer, want de hemel is rood. Dat kan een beetje voorspeld worden, uiteraard. En 's morgens, vandaag storm, want de hemel is somber rood. Dus als regen vanuit het westen, normaal in dat gedeelte van de wereld, als dat voorbij was, dan wisten ze, ja, mooi weer. Als het toch een beetje gemengd was, de lucht, ja, misschien regen opkomst. Dus ze waren wel deskundigen in het weer, bij een wijze van spreken. Ja. Ze zouden misschien een job gekregen hebben bij een of andere televisiekanaal, bij het weerbericht, dat weet ik niet. Maar Jezus had verdriet. Ja, in de paralleltekst in Marcus, weet je wat daar staat? Hij gaf een diepe zucht in zijn geest. Ja, die uitdrukking zelf, dat zegt, Dit was een nieuwe tijdperk toen Jezus op aarde kwam. Een nieuwe tijdperk. Het begin van de periode die de Bijbel de laatste dagen noemt. Ze hadden absoluut geen oog voor. Absoluut geen oog voor. De aanblik van de lucht weet u wel te onderscheiden. Kunt u de tekenen van de tijden niet onderscheiden? Er was een nieuwe tijdperk. Een geloofsgemeenschap ging tot stand komen van Joden en heidenen samen. En ze hadden geen oog voor, geen inzicht. Ja. Hoe is het met uw inzicht in deze wereld, in onze tijd? En hoe is het met uw eigen ziel? Denkt u aan het leven? Ja, ik hoop van wel. En we moeten weten en beseffen, en iedereen moet het weten en beseffen. Ja, wij zijn sterfelijk wezens. Onze jaren hier op aarde zijn beperkt. En wanneer ze tot een einde zullen komen, dat weten wij ook niet. Dat geeft ons een stukje
onzekerheid. Maar er is iemand die ons zekerheid kan geven. Hij vertelt ons niet wanneer we gaan sterven, maar hij toont wel dat wij niet bang voor hoeven te zijn, wanneer dat ook mag zijn. En hij spreekt ook over het moment hij zal opnieuw terugkeren naar deze aarde. Wij weten ook niet wanneer dat gaat gebeuren. Maar de Heer Jezus heeft het gezegd. Hij heeft nooit leugens verteld. Hij heeft zich nooit vergist. Nooit fouten gemaakt. Die twee dingen, we weten het niet. Wanneer we gaan sterven. Wanneer de Heer gaat terugkeren. Maar het is belangrijk dat we klaar voor zijn. In ieder geval. Heel belangrijk. Ja, we kunnen ook bezig zijn met het weer, ja, zoveel als wij willen. En over andere zaken, en soms belangrijke zaken. Jawel. Over onze eigen ziel, laat ons ook daarmee bezig zijn. Laat ons daarover nadenken. Wel, dat zijn een aantal redenen waarom hij weigerde om in te gaan op hun verzoek. Voor een teken uit de hemel. Nu een tweede vraag, en ja, mijn laatste punt eigenlijk van Mooi. Welke teken geeft Jezus dan wel? En hier moeten wij naar vers 4 gaan. Jezus zegt, het verdorven en overspelig geslacht verlangt een teken, maar hun zal geen teken gegeven worden dan het teken van Jona de profeet. Dat was het teken wat hij wel gegeven had. En hij was steeds bezig op dat ogenblik om het te geven. Nu, er zijn veel lessen die wij kunnen halen uit het boek Jona, de kleine profeet, enkel 4 hoofdstukken. Je kunt dat op 10 minuten tijd lezen. Dat duurt niet lang. Maar voornaamste is het volgende. Jona was een beeld of een schaduw van de dood en opstanding van onze Heere. Dat heeft de Heere voor ons ook uitgelegd in Mattheus 12. Zoals Jona, ja. 3 dagen, 3 nachten in de buik van de grote vis was, zo zal de Zoon des Mensen, ja, 3 dagen, 3 nachten, 3 nachten, 3 dagen in het hart der aarde zijn. Jona was een soort beeld van, een voorafschaduwing van. De Heere Jezus kwam op deze aarde om te sterven, om verlossing te brengen, om bevrijding uit te voeren en om vanuit de dood op te staan, als bewijs dat hij de dood overwonnen heeft. Daarom kwam hij. Nu de Sadduceeën, ja, tenzij ze bereid waren om te veranderen, was dat eigenlijk een hopeloos gesprek. Iemand die niet gelooft in het leven na de dood, ja, probeer om over leven na de dood te spreken. Wat gaan ze zeggen? Oh, als je dood bent, ben je dood. Of zoiets. Nou ja, dat is de hart en de ziel van het secularisme. Die zo nefast is voor onze samenleving. Nou ja, dat is een ander onderwerp. Maar Jezus kwam om te sterven. Om de zonde op zich te nemen van iedereen die hun vertrouwen op hem stelt. En om op te staan, om te tonen dat hij de overwinnaar is, zelfs boven de dood. Hij is de Heere van het universum, hij heeft alles in zijn hand. Wat is uw antwoord? Bent u zoekend? Zijn innerlijke ontferming die hij zo vaak getoond heeft, dat moet u bemoedigen om tot hem te komen. De Heer is vol compassie. Als u tot hem komt, zal hij u met genade ontvangen.
Hij zal u rijkelijk vergeven, al uw zonden. Hij zal uw vroegere overtredingen niet meer in gedacht houden. Hij weet dat die gebeurd zijn, dat wel, maar hij zal die niet meer tegen u houden. Hij zal u tegemoet komen in al uw nood. Vrees niet om tot de Heere Jezus te komen. De barmhartigheid van Christus, dat is een diepe bron. En niemand heeft ooit de bodem gevonden. Er zijn velen van ons hier aanwezig. Ja, we zijn gelovige mensen. We horen tot Jezus. Onze getuigenis, Hij is mijn verlosser, mijn Heere, mijn heiland. Maar wij als gelovigen, wij worstelen met dingen in ons leven. En wat doen we dan? Wel, het antwoord is hetzelfde. Kom tot Jezus. Met uw worsteling, wat uw worsteling ook mag zijn. Denk aan uw heiland. Kom tot Jezus Christus in gebed. De ziel die tot hem komt in nederigheid, in oprechtheid, in gebrokenheid zelfs, die stuurt hij nooit weg. Jezus zei, hij gaf niet veel tijd aan deze Farizeeën en Sadduceeën. Hij wist dat hun hart zo hard was, dat ze ten diepste geen interesse hadden. Ze wilden hem gewoon in discrediet brengen of zelfs belachelijk maken. Jezus wist dat. Hij wilde geen tijd verspillen op hen. Ze hadden kansen genoeg gehad. Maar de ziel die komt in nederigheid, in oprechtheid. Uit een gebroken hart zelfs. Die stuurt hij nooit weg. Als u vermoeid bent, lichamelijk, geestelijk, kom tot hem. Worstelt u met andere gezondheidsproblemen, kom tot hem. Als u op een specifieke manier aangevallen wordt, kom tot hem. De Heer kent al de trucjes van de vijand. Zijn innerlijke ontferming kent geen grenzen. Kom tot hem. Deze mensen kwamen tot Jezus, deze Farizeeën en Sadduceeën. Ze kwamen met een verkeerde motivatie, ze kwamen in hoogmoed. Ja, Jezus wist het. Hij wist wat in hun hart was en hij gaf hen niet veel tijd. Maar de ziel die oprecht tot hem komt in alle nederigheid, gebrokenheid, oprechtheid en eerlijkheid, die stuurt hij nooit weg. Mogen de Heer ons helpen om tot hem te komen, tot hem te naderen. In al onze nood, al onze zwakheid, in al onze vragen, onze twijfels, wat dan ook, mogen de Heer ons daarin helpen en leiden. Amen.